Dat er flink bezuinigen worden mat komt onder oren omdat zwargverzekerders heel iets minder betellen willen voor de zwarg. En ik de oergang van zwargtaken van de Rijksoerheid naar gemeenten jouwt geld pinnen. Want de gemeenten hebben volle minder te besteden. Dit is zelfs de keer dat het budget voor de GGZ weer omrint. En dat het gevolgen voor de cliënt. Hoe je het went of keert, als je zo hard wordt geraakt, dan gaat het onherroepelijke consequenties krijgen voor in ieder geval de wachttijden. Dat kunnen we nu nog niet helemaal overzien, hoe dat er precies gaat uitzien. Maar inwoners van Friesland kunnen erop blijven rekenen dat GGZ Friesland haar taak zal blijven uitvoeren. Maar mensen moeten er misschien wel wat langer wachten. Dat is zeker niet uitgesloten. Hoe het er ook werken wordt om meer bezuinigingsvat te komen, die Jilpine wordt de komende jaren al in het nog maar meer. Hoe wrang het ook klinkt, 2015 is in de ogen van de overheid een overgangsjaar met beperkte kortingen. Wat we gaan zien de komende jaren is dat die kortingen doorgezet zullen worden. En dat betekent dat we ook in 2016 en 2017 nog behoorlijke reducties verwachten.